Wat is er met jou gebeurd? Je bent veranderd. Ik leef nu als de vos. Wat? Ik leef eigenlijk gewoon buiten. Doe wat ik wil. Slaap waar ik wil. Krijg je nooit honger? Moeder Natuur heeft alles in huis. Oh, ik wil ook zo leven. Jullie mogen best in mijn vossenroedel als je wil. Oh. Yes! Maar jullie moeten sterk zijn. Vossen leven van het land. Moeder Natuur is een soort vossenmoeder. En het kan een pittige tante zijn, dus kijk uit. En als voedsel kunnen we best een paar jaar chocola eten. Als we een goed hol vinden. Ik vind het te gek. Ik ben sterk. Maar ik vraag me altijd af hoe sterk... Mag ik met jou mee in plaats van mijn klarinetvoordracht? Ik haat de klarinet. Ik wil ook meedoen. Vossen zeggen niet wat ze willen doen. Want zij doen het. Jongens, zijn jullie er nog? Oh, slecht gedaan, Melanie. We beginnen bij het begin. Jullie moeten leren hoe vossen leven. Regel 1. Er zijn geen regels, dus relax. Regel 2. Perfect. Vossenmasker. Yes, modder! Ja, te gek! Regel 3. Ik ben de vossenkoning. Maar vrees niet, iedereen zijn mening telt. Wie het potlood vasthoudt, mag zijn zegje doen. Dus alle, vossen luisteren naar hem. Of haar. Pardon, vossenkoning. Wat jullie nu doen, dat is regel 4. Regel 5, een staart. Regel 6, een vacht. Regel 7, blaadjes. Regel 8, wolken. En eeltplekken. Regel 9, zon. Regel 10, hol. Regel 11, zelf. Regel 12, paal. Wie houdt de bal los? Clarence? Oh, hoi Simo. Oh, ik weet niet zeker waar hij nu is. Als je hem ziet, zeg dan dat hij naar huis komt. Ik maak lumpia's. Schoon of vuil? Oh, vuil. Oh, oké. Dank je, Simo. Oh, ik ben helemaal één met de natuur. Daar draait het om in het vossenleven. Oh, er valt zoveel te ontdekken. Ik wil alles zien. Vossen zijn dol op verkennen. Nathan, ga jij maar even bomen tellen. Oké. Ik wil nog wel wat modder. Laten we mediteren. Nee. Weet je wat vossen doen? Ze praten altijd zo. Papa. Ik wil er nou geen beren van bouwen. Kom op. Jongens, dat mag wel. Maar je moet wel het vossengeluid maken. Papa. Als we even stil zijn, kunnen we mediteren. Clarence, zijn dat wel echte dierengeluiden? Ja, echt wel. Ja, maar weet je het wel zeker? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ik heb een potlood. De slaapkamer is schoon, die van Clarence ook. De badkamer glimt weer, alles is pik en span, ziet er goed uit. Het was mijn dagje wel, ik heb veel gedaan. Jongen, het is hier wel stil zonder Clarence, hè? Goed, heb je nog gitaar gespeeld? Nee. Ah. Hoe wil je dan ooit een grote rockster worden als je niet oefent? Oh ja. Goed zo. Hebben jullie het ook zo koud? Rustig maar. Clarence maakt een vuurtje. Ik heb honger. Oké, jongens. We maken een vossenpyramide. Ik rammel, Clarence. Ik heb eten nodig. Hier. Oh, we zijn door ons rantsoen heen. Dan moeten we een arend vangen. Vossen eten geen arenden. Jawel. Baby eend, mama eend, 1, 2, 3. Mama, zing voor mij een lied. Yes! Oh, iets te hoog. Ik wil geen vos meer zijn, Clarence. Ik wil naar huis. Ja. Ik vind klarinet spelen toch wel leuk. Maar jongens, kijk eens hoe ver we al zijn. Kijk wat we gemaakt hebben. Moet je nou zien. Jij zei dat Moeder Natuur voor ons zou zorgen. Doet zo. Wanneer? Kijk eens om je heen, Clarence. Wat zie je hier?